En de Algemene Onderwijsbibliotheek aan de Passie Bloemstraat is binnenkort weer toegankelijk voor studenten en scholieren. Vanwege het ontbreken van koeling vond de leiding het niet verantwoord de studenten toe te laten. De onderwijsbib was anderhalf jaar geleden ook getroffen door de hevige rukwinden die het gebied Zorg en Hoog hebben geteisterd. Daarna heeft de bibliotheekleiding in samenwerking met het bibliotheekwezen van het MINOC naastig gezocht naar donoren voor het herstel. Ook zochten zij naar donoren die een nieuw koelingssysteem aan de onderwijsbib wilden schenken. Die donor is gevonden in Intervas Suriname. Directeur Ram Matura overhandigde de airco op symbolische wijze aan Marie Langeut Johari, waarnemend hoofd van het bibliotheekwezen. Volgens Intervas Suriname directeur Matura is de geste gedaan in het kader van Diwali en 41 jaar stadkundige onafhankelijkheid. Het is een airco 36.000 BTU. Het is al geïnstalleerd. Dit wordt een symbolische overhandiging. Het is in het bijzonder voor de studenten dat ze hierdoor gemotiveerd zijn om weer eens een keer alle stoelen en banken te vullen hier. Ik weet, in mijn tijd kon je geen plaats vinden hier. En niet alleen voor de studenten, maar ook voor alle literatuur die hier is. Weet je, de houdbaarheid van het papier en alles dat hier opgeslagen blijft, gaat dan een betere impact hebben. Wij hopen dat een ieder die gebruik maakt van deze ruimte evenveel genoegen mag beleven als wij hebben gehad bij het doneren van deze airco. Ik nodig jullie uit om elke dag hier te komen. Bij deze wil ik ook de andere instellingen of organisaties of bedrijven roep ik hier op om ons te helpen met de andere kant. Want we hebben verschillende afdelingen en die zijn ook niet gekoeld. En eigenlijk heeft meneer Sarjou, de directeur van Infra Suriname, meneer Matura, dat is dus ook een lid van het team. En zij hebben het eigenlijk geopend. Ze hebben het geopend en dit gaat een spin-off effect hebben, zodat de andere instellingen of bedrijven ons ook kan sponsoren. Vandaag is een grote dag voor mij, omdat ik een van de trekkers ben van het bibliotheekwezen in Suriname. Want nu hebben we weer een unit ingesteld om de studenten van dienst te kunnen zijn om te kunnen studeren in de bibliotheek, te kunnen werken, informatie te kunnen zoeken uit hun documenten. Het is een hele tijd gesloten geweest vanwege de rukwinden die ongeveer anderhalf jaar, twee jaar gewoed hebben. Toen was hier zo een chaos. Maar met kunst en vliegwerk hebben we op eigen kracht hebben geprobeerd om de bibliotheken weer open te krijgen. Vivian Setny, trekker Bibliotheekwezen Suriname. Daarvoor zag en hoorde u Intervas-directeur Ram Matura en Marie Langeut Johari, waarnemend directeur van het Bibliotheekwezen. Ze spraken in het kader van de donatie van een koelsysteem door Intervas Suriname aan de Algemene Onderwijsbibliotheek.